Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De PVV heeft een oorplak gekregen in de Steertenseel. De 4 fractieleden zitten nu verder bij het publiek waai. Dat is veiliger. Onleiding in de mishandeling van fractievoorzitter Jelle Hiemstra, 2 weken in zijn woning in Snits. 2 onbekende mannen met maskers drongen zijn huis in Snits binnen en sloegen Jelle Hiemstra en zijn vrouw. Nevens Hiemstra had het geweld een politiek motief. De provincie heeft daarom besloten de 4 fractieleden van de PVV een oorplakje te aan in de Steertenseel. Het is verder van een publieke tribune, maar het is ook een plek die wij beter in het zicht kunnen houden. Dus beter beveiligen kunnen? Ja, klopt. Over 2 maanden wordt er in het nieuwe provinciehuis te vergaderen en ik daar krijgen ze een veilig plakje. Bij een wenningoerval in Arem binnen vannacht de bewoners bedriegen met een vuurwapen. De oervallers kwamen de stipkamer in. Om de bedreiging van wat een vuurwapen lieken, moesten de bewoners bezittings aan. De schrik zit er het nog goed in bij de slachtoffers en de dorpsgenoten. Om 1:11 vannacht waren de bewoners wekker om ze wat jaren. Op dat stuit giet de slipkamer door iepen. En er komen 2 mannen in met getinte huidskleur. En die mensen die bedriegen de mensen mooi een wapen. Mensen gaan op dat moment door de consternatie net zien wat voor soort wapen het wie. Maar vervolgens had zij dus bepaalde dingen mooi naam. Wat ze mooi naam had, wil de politie net vertellen. De oervallers binnen het huis kwamen toch een rute voor sherrien. Mensen die het wat zien hebben, worden vregen om dat bij de politie te melden. Een kettingbotsing op A-Zoon, vlak bij de Jouwer. Het vanmorgen en vanmiddag zorgen voor een soort verkeersoorlast. 5 auto's knalden bij elkaar op. De ravage stiert vanmorgen toch een kopstutbotsing tussen 2 auto's. 3 andere auto's kunnen het ongeluk net meer ontwijken en knalden de bob op. De onrijding veroorzaakte een grote verkeersopstopping. Helpdiensten binnen Goutenplak. De brandwacht moet rond de pas komen om slachtoffers uit haar auto's te halen. Van de 5 voertuigen waren er 2 voertuigen die door de brandweer uiteindelijk zijn losgeknipt. Waarbij 3 slachtoffers uit de voertuigen zijn weggehaald. En uiteindelijk zijn er 4 slachtoffers, waarvan 1 zwaar gewond en 3 licht. En die zijn naar de verschillende ziekenhuizen overgebracht. Het een paar uren door voordat de dik weer helemaal vrij weer. Hulpverleningsinstanties en de Friese gemeenten binnen tevreden door het gebruik en de resultaten van het huisverbod. Sinds 2009 is al 215 keer zo'n verbod opline. Bij een huisverbod mag iemand die hem schuldig maakt aan huiselijk geweld 10 dagen net meer thuiskomen. De instanties zijn tevreden over het broeken en de effecten van de maatregel. Al kinderen in de organisatie nog wel het in en oor verbeteren worden. Nou, er wordt nu samengewerkt tussen de organisaties, politie, justitie, maar ook de hulpverleners. Van kinderbescherming tot maatschappelijk werk enzovoorts. En dat gaan we nog iets strakker doen, zodat er per gezin maar 1 gezinscoach is. Het is nog net te sissen of de huisverboden effect hebben op de langere termijn. Daar draait de proef nog net lang genoeg voor. Voor de bekende Bolzeter streetmuzikant Radiva Todorovic wordt sneu een afscheidsconcert houden. Hij en zijn gezin wat dus lang verlitten. De accordeonist speelt alle vreeds en sneus bij de Jumbo supermerk in Bolzet en is samen bekende verschijning in de stad worden. Na jaren van procederen is de Roma-vlechteling en zijn familie een verblijfsvergunning weigeren. In kwatten wat ze het land uit. En waarom? Naar Servië. Op zijn verste plak, bij de winkel, worden sneu optredens voor hem houden en de stadsdichter van Bolzet draagt een gelegenheidsgedicht voor. De grootste homo- en lesbische collectie van Nederland is van Jutau waarom te vinden in de Iepenbieren Bibliotheek van Ljouwert. Boeken, tijdschriften, scriptjes en films. Alle jaren met homoseksualiteit als onderwerp. De collectie van meer dan 100.000 titels die eerst in het Anna Blamanhuis on het Vliet in Ljouwert. Maar dit wie zowel financieel als organisatorisch net meer vol te houden. De meewerkers zijn maar wat blied met het nieuwe plak in de bibliotheek. Zo hoop je dat het een soort meer publiek opsmiet. Modeketen CNA het vanmorgen op de Oudstudiek een modeshow doen vanwege het 120-jarig bestaan van het bedrijf. Op het dik wie een 2100 meter lange catwalk dat ze wat 50 modellen de nieuwste kleren showden. Naast modellen roen ik bekende Nederlanders en personeelsleden mee. Een van de BN'ers wie is jonger Jan Smit. CNA hoopt met de lange catwalk in het Guinness Book of Records te komen. Zeker. Ik hoop ook dat het zo in de boeken komt als wereldrecord zijn. Dat wordt nu nog onderzocht. 2100 meter. Nou, met alleen maar leuke mensen. De allereerste Clemens en August winkel werd in 1841 in Snits. Het waren er nog
Joen en vannacht neemt de westenwind nou en klert het op. Het wordt 8, 9 graden aan de kust en in het watergebied een paar graden heger. Morgen is het droog, er is bewolking, maar ik flink wat zinnen. Temperatuur dan om 18 graden heen. Er stiert een matige zuidwestenwind. Het vierde fruitsjog van het weekend nice simmerwaar. En het waar had ik nee weekend. En het zou vieren deze kwart Dadelijk heer en baas Boppenbaas. En ik meld me maar meer Fries Nijs. Haar ze om 6 uur.